Geweldig. En dat je meteen denkt, wat razen die mensen, dat gaat oer Slayer. Ik moet het even deel zetten, want een tijd vliegen wie elke keer als een soort vooronkondiging voor het theatertournee. We hier wat een los peteeroer. Nou, hoe krijg je het theaterpubliek een beetje los? En ik zou u de gein natuurlijk weer met mijn Slayer verhaal. Maar gewoon even Slayer op, ik kom dat even goed. En ze maar gewoon een keer flikken. En als het dorst, dan krijg je van mij een prachtig mooi pakket voor het jonkje, het famke, wat nog komen moet. Wat mij verbaasde, Elske, kom er even bij, ik even mee praten. Ja. Ik kom op een zaterdagmorgen redelijk laat van bed. Ik zit met een bak koffie van het internet. En hier krijg ik al je tweets en al je Facebook berichten. Nou, vertel zelf maar even. In de harmonie. Wat flikt is het echt, hè? Ja, ik dacht, ik ging dat natuurlijk zelf net doen. Maar ik denk, ik vreeg gewoon het publiek om dat te doen. En dan neem ik het op. En dan stuur ik het gewoon naar die ta. En dan zeg ik het wel. En had dat verwacht het er vast in dat het weer is ik zou. Ja. En, maar toen dacht ik, ja, dan kan ik het alleen nog in jou doen. Maar dan, ja, dat is natuurlijk wat jammer van de hele tour. Want we doen natuurlijk 14 keer. Dus ik heb het eigenlijk oeral, was correct, ja, dus ik heb het eigenlijk oeral die dus in Os en in Nijverdal, Olly en mij. En het leuke is dat er altijd iemand tussen zit die het dus meteen Slayer meteen dat doet. En die is er dan ik bovenuit. Dus er zit altijd een Slayer-fan bij mij. Dus ja. Blijkbaar. Ik vond het fantastisch. Ik zit mijn echt een rare kop van de computer de eerste keer en de tweede keer. Ik denk, nou, ze let bij één keer. Maar de blik, wat ik net terug, want ik denk net 3 keer best me stopt. Maar dat had dus de hele tour dingen. Ja, elke keer heb ik het wedding en dus de telefoon mij op het podium. En gewoon elke keer het verhaal werd uitlijn. Dat mij uitdaagt. Dus, en nou ja, zo. En de mensen moeten heel graag helpen. Dus... Ja. Ik ken net als dan een hele diepe boeging weer iets te doen. Ik vind het lef, haven dat het gewoon flikt hast. Nou, dat zei Christa Saal dus makkelijk. Maar er zit altijd wel iemand bij die het echt snapte, dus door Slayer moest brullen. Ja. Maar begreep me ze het verhaaltje, wat? Ja, dat vonden ze wel heel leuk. En dan merkte ik vooral de eerste keer dat mensen Slayer. Dat is dan heel zachtjes dienen. En dan moest ik ze wel wat oppeppen of zo. Dan zei ik nou gewoon alle frustratie van het weekend, de weekend eruit of zo. En dan... Nou ja, dan haast het jet. Dan opeens doet iedereen een hele gekke ding. Mijn handen erbij ik nog. En, ja, dus... heel gekke vraag. Kun je dan ook merken dat de zaal dan even wat losser is? Ja, dat merk je wel. Dan ben je al een lightje en dan woehoe, dat wordt leuk. Dus dat is, ja, het is weer. Hier is het wel gelijk. Dat maar gewoon Slayer op en dan is de zaal los. Dat is zo. Geweldig. Wat je betussen Jernus bekijkt, ben al die filmpjes en die zet ik nog even op internet. Die kan je ook nog mee. Maar belofte maakt schuld. Bij, hè? Dus als mensen nog denken, we willen daar graag om mij, dan kunnen ze nog komen. Jong Delfziel en Satri Lawaai in Drachten. Nou, ik ga een tasje voor die. Maar ik even ter plekke uitpakken. Want dit verlegen natuurlijk. We hier een deal. En toen hast het helemaal won. Ja, dat was gefeliciteerd. Sjoe, dit is voor jou. Oh, leuk. En dit is voor de aankomende jonge spruits in Huizen Elske. Oh, leuk. Mag ik zeker tussen uitpakken? Mag ik tussen uitpakken? Ja. Nou, één ding best wel even zien, want daar ben ik echt hartstikke trots op. Zie die al even zien. Als het goed is, hij is al op internet signaleerd. Dit is speciaal voor jou. Voor de meeste thuis, dit is radio. Ik ga een heel mooi romperke meidje litten met daarop Slayer. Oh, geweldig. Met het officiële logo. Superleuk. Dat vind ik echt heel leuk. Nou, en doe krijg van mij een beginnerspakket. Als het een jonge famke wordt, dat maakt het helemaal niks uit. Doe krijg je een starterspakket metal. En met name als thema Slayer. Nou, soms is het al een soort metalconcert in mijn buik. Ja, dus, is het dan merken werden? Ja, het is een bewegelijke band. Voor jou, het speciale cadeau. En du hast absoluut won. En ik vond het geweldig om deze weddenschap in die hond te keren. Nou, en you won. Ja, leuk. Superleuk. Dankjewel. Slayer! Zo ook ik nog eens op de radio. Ja, maar eigenlijk nog veel kan stomen dorst. Dat zou ik ook nog wel kennen. Nou goed, we nemen het even op voor YouTube. Dus dat kun je me nog even nice. Ik doe het even voor Slayer!